Hey Frankie, wie is dat met de dakleren jas? Daar heb ik nergens niks gekloten mee te maken. En nou schei erover uit. Stel de heel god van mijn gauw vuur, dan kunnen we verder, ja? Ik zie Johnny, en nou maakt iedereen zich heet dwars door die deur naar buiten. Allemaal G&G, nou meteen, of je vliegt tot de roede uit. En woog het godverdomme niet om hier ergens de kroeg in te gaan. Homo. Staat er in die korte roze hozen. Jongens, had toch godverdomme op met dat gebekvecht. Ik weet niet goed. Weet hoe dat vroeger bij ons op de bouwveld ging? Daar kwamen ze meteen met een grote kring om me heen staan, wel 120 man. En dan kreeg de sloophamers in de hand gedood. En op een gegeven moment houdt die van Willems, die van Hagens, met een sloophamer achter in de nek. En die loog met zijn körper al op de betonplaten. Dus de inhoud van die kop, die knapt eruit. En dan houdt niet één keer, dan houdt 2 keer. En al dat bloed, dat schutst in die neergestorte vloer. Och, scheet toch af. Jungske toch. Meer vroeg, om 7:30, stond ik hier op de steigers. En jij me nu later. Lapswans. Ta. Mij hier de ganse dag onder de veul liggen lopen. Wat zie je hier in het tisnaast, man? Verred op. Als ik dat niet eet, dan heb ik dat niet. Jongen, niks meer te vangen met zo'n jonk. Zien we godverdomme de keer in Oost-Azië en de willen zich even de frietkroon. Volgende week zie je toe en dan willen ze ik weer Chinees. Klootzaak. En dat komt allemaal door die Nintendo's en die Playstations. Kunnen ze niks van zelf. Afwassen kunnen ze ook niet. Die vetcup. Rennen ze gewoon naar boven als ze dit op hebben en dan komen ze pas naar onder als het allemaal gedaan is. Die homo's. Hier kan ik niet tegen. Maar jongen, wat die laas van. Van dat misselijk gezuur van nou. Luister vriendje, nog één keer zo'n verrekte praat tegen mij en ik knuppel die oren boven op de kop bijeen. En dat is de laatste keer dat ik zo'n vakantie wil regelen met al dat geplaag. Lul. Oh ja. Toch, is bij deze laatste keer. Ja, schoon rij.